In deze video laat ik zien hoe je de verschillende acrylverfmediums kunt toepassen. Welkom bij Bijke Art. Bijke is mijn naam en Art, de kunsten, wil ik graag met jullie delen. Zo ook mijn kennis over materialen. Overigens, alle materialen die ik in deze video gebruik, staan ook hieronder in de omschrijving. Dan kun je dat later op je gemak nakijken. Maar nu eerst de spotlight op de mediums. En als je nu toch denkt, ben ik per ongeluk ingetuned bij Astro TV? Niets is minder waar, want medium betekent in dit geval een drager van eigenschappen. Een mediums geven je dus de mogelijkheid om te sleutelen aan je standaard acrylverf, om de eigenschappen te veranderen. En wat bedoel ik met standaard acrylverf? In dit geval standaard een basis acrylverf. Dat is verf van een normale dikte, met een normale viscositeit en een normale droogtijd. Het is belangrijk om dit even expliciet te noemen, omdat sommige fabrikanten het woord basis, normaal of standaard ook gebruiken om de kwaliteit van de verf aan te geven. Maar dat bedoel ik er hier dus niet mee. Want ik heb hier een groepje acrylverf staan met oplopende kwaliteit, maar ze hebben allemaal ongeveer dezelfde dikte, viscositeit en droogtijd. Maar er zijn ook speciaalverven op de markt. Ik noem er hier een paar. Als voorbeeld, dat is bijvoorbeeld de Colden Fluid Acrylic. Dat is een vloeibaar gemaakte acrylverf. Er is dus al gesleuteld aan de eigenschappen van de standaard Colden acrylverf. Zo ook met deze pot witte verf. Je ziet niet eens op de voorkant dat er aan gesleuteld is in de omschrijving. Maar draai je hem door, dan zie je staan Colden Heavy Body Acrylics. Dat betekent dat het een zwaardere, pasteuze verf is. Liquitex gebruikt daarvoor dezelfde term, ook de Heavy Body Acrylic, dus dat is weer een zware acrylverf, een dikkere, pasteuze verf. Kom ik nu bij de acrylverf medium. En daar heb ik hiervan een voorbeeld. Dat is de Fluid Matte Medium. Mix je die met je normale acrylverf, dan komt het ongeveer op hetzelfde neer als wat de fabrikant al kant en klaar voor je in de pot heeft gestopt. Deze Fluid Matte Medium kun je ook gebruiken om je andere standaard acrylverven mee te verdunnen, vloeibaarder te maken. Maar de kwaliteit van die verf verbetert natuurlijk niet. Het is geen tovermiddel. Op deze manier kun je dus acrylverf aanpassen. In dit schema zie je de belangrijkste groepen acrylmediums op een rijtje. Maar nu eerst gaan we toveren met de droogtijd. Acrylverf heeft een korte droogtijd. En dat kan lastig zijn als je mooie kleurovergangen wilt maken. Bijvoorbeeld in een portret om de plasticiteit erin te brengen of bij een landschap. Om die droogtijd te verlengen zijn er twee productgroepen bedacht. De retarders en aan de andere kant de slow drying mediums, oftewel de open mediums die je kan toevoegen. We beginnen bij de retarder. Retarder, daarvan voeg je heel weinig toe. Dat is 5% op je klodder verf. En de retarder verlengt de droogtijd daarmee met ongeveer 20%. Dus ja, dan droogt je verf nog wel relatief snel op. Maar dan geef je hem toch net even wat meer mee. En dat kan voor je gevoel genoeg zijn om toch wat meer door te schilderen en om je resultaat te bereiken. Die 5% toevoegen aan een klodder verf is heel weinig. Dus het is in dit geval ook een klein drupje. En dat meng ik. En dan zie je dat de verf nog glad blijft. Voeg je te veel retarder toe, dan zal de verf gaan klonteren. Ja, en dan is je klodder verf kapot. Dat krijg je niet meer goed door meer verf toe te voegen.
Dit is gelijk ook het grote verschil tussen de retarders en de slow drying medium, oftewel de open medium aan de andere kant. De open mediums zien er ook anders uit. Ze zijn melkachtig. Ja, er wordt pasteus te zien, maar dat maakt voor de verwerking van de verf niet uit. Bij de open acrylics kun je tot 1 staat op 1 toevoegen, dus dat is veel meer. En hoe meer slow drying medium je toevoegt, hoe langer de droogtijd wordt. Maar de verf kan dan wel transparanter worden. Per merk is dit verschillend, dus het blijft heel goed opletten. De medium en verf goed mengen en je ziet dat de verf mooi glad blijft. Golden heeft ook een kant-en-klare open acrylics. Dus dan kun je deze stap overslaan en dan kun je het kant-en-klaar in een tube kopen. Dat heeft natuurlijk wel een bepaalde prijs, maar het kan bijvoorbeeld heel handig zijn om deze tubes te hebben als je het ook leuk vindt om te drukken zonder pers. Bijvoorbeeld met een jellyplate techniek. Dan heb je veel meer tijd voor je verschillende drukgangen. Maar dat even terzijde. Tot zover de tips over de droogtijd verlengen. Acrylverf kun je prima verdunnen met water. Het heeft echter wel een soort break-even point, een soort kritisch punt. Voeg je namelijk te veel water toe, dan zullen de pigmenten en bindmiddelen die in de acrylverf zitten van elkaar losraken. De watermoleculen komen daartussen en je bent de hechting van je verf kwijt. Hoe kun je nu die hechting behouden en toch de acrylverf verder verdunnen? Dat kun je doen met verschillende acrylverfmediums. Ik licht er één uit en dat is een basismedium, die sowieso handig is om aan te schaffen als je net begint met acrylverf schilderen. En waarom specifiek dit medium? Omdat dit ook nog voor allerlei andere toepassingen geschikt is, maar daarover later meer. Dit medium bevat acrylaatpolymeer en dat is ook het hoofdbestanddeel van je bindmiddel in je verf. Dus eigenlijk voeg je weer bindmiddel toe aan je pigmenten. Vandaar dat het ook zo goed werkt en de hechting behouden blijft. Zoals je ziet heb ik een stukje huishoudfolie tussen het deksel en de pot gedaan. Waarom? Omdat als er ook maar een klein drupje medium tussen het deksel blijft zitten, dan krijg ik hem bijna niet meer open. Dus vandaar het huishoudfolie ertussen, zodat ik hem ten alle tijde goed open kan draaien. Kan je later zo weer hergebruiken. Dit medium is een matte medium en daarom is het melkachtig en ondoorzichtig. Maar als het opgedroogd is, is het weer helemaal helder. En kun je niet zien dat je het gemengd hebt met je verf. Nog even iets over het mengen. Of je dat nu met water doet of met acrylverf of met een combinatie van die twee. Meng het altijd voorzichtig door. Dus steeds kleine beetjes bij de acrylverf en dan goed roeren zodat het een mooie gladde acrylverf blijft. Naast de standaard matte medium is er ook een glansmedium. En dat is precies wat het woord zegt. Deze droogt glanzend op. Voor de rest is de werking precies hetzelfde. Zelf werk ik ook graag om acrylverf te verdunnen met dit medium. En dat is van Liquitex. Het is een fluid medium. Dit is er ook in een glansmedium. En dat kun je ook mixen met elkaar en weer vermengen met water. Maar dat geldt voor al deze mediums. Tot zover het verdunnen van je acrylverf. We gaan nu naar de andere kant van het spectrum, namelijk het dikker maken. Als je heel steus wilt gaan werken met acrylverf, dan is het aan te raden om je standaard acrylverf wat extra body mee te geven. Want wat gebeurt er namelijk als je je acrylverf zo op je doek doet, een dikke klodder, dan lijkt het eerst tijdens het schildersproces alsof het helemaal goed gaat. Alleen
Als het later opgedroogd is, dan zul je zien dat je kladde verf wat ingezakt is. Het is een beetje, ja, onerbiedig gezegd, een beetje net als een souffleetje wat ingezakt. En dat is omdat hij niet genoeg body heeft, de standaard acrylverf, om te blijven staan. Om de verf dikker te maken is gel medium geschikt. En die zijn in oplopende diktes te verkrijgen. Dit is de gel medium mat. En zoals je ziet is het veel dikker dan de vorige mediums. Het is wat zijn naam zegt, een gel, een puddingachtige substantie. En dit is vaak genoeg voor wat extra steuswerk. Een beetje acrylverf alvast op kleur er doorheen mengen. Dit droogt dus transparant op en deze mediums tasten de pigmenten niet aan, dus je krijgt geen kleurverschil. Het is ook heel leuk als je de verf als steus maakt, om nou bijvoorbeeld zo'n kam te gebruiken, zodat je gelijk effecten creëert. En doordat ik nu een medium heb toegevoegd, dan zul je zien dat straks als het opgedroogd is, deze ribbels, deze lijnen blijven staan. De gel medium mat is ook in een glans te verkrijgen, maar ook in een tube als je het eerst eens wilt uitproberen. In de introductie heb ik het gehad over het merk Colden. Die deze stap wat ik toen net heb gedaan, de standaard acrylverf, mengen met het gel medium, zodat de verf dikker wordt. Dat hebben zij samen in een potje gestopt, zodat het kant en klaar is. Dat ging onder de naam Colden Heavy Body Acrylics. En wederom een plasticje ertussen. Kijk, en dat is dus ook dik. Dat kun je ook zien als het uit de pot komt. Kijk, het is dezelfde dikte. Maar we kunnen nog een stapje verder gaan. En dan kom je uit bij de acrylverf mediums voor bijzondere effecten. Was al het voorgaande erop gericht om je standaard acrylverf aan te passen? Bij de bijzondere effecten krijgt acrylverf medium een eigen zelfstandige rol. En dat laat ook gelijk de veelzijdigheid van dit medium zien. Het gaat te ver om al die technieken nu voor te doen, want dan duurt deze video denk ik wel 3 of misschien zelfs 4 uur. Dat is dus voor latere deelvideo's. Wel wil ik alvast een tipje van de sluier oplichten, zodat je begrijpt wat je met mediums kunt doen. Want dat is ook al belangrijk, dan heb je alvast de richting. Te beginnen met de matte medium, die heb ik dus ook gebruikt om de acrylverf mee te verdunnen. Maar die kun je ook gebruiken om fototransfers mee te maken. En dat zie je hier achter mij. Dit is onze kat Dotje in de Andy Warhol stijl. En dat is dus met fotokopieën gemaakt. Die is overgezet met behulp van matte medium op papier. De matte medium kun je ook gebruiken als lijm. Dus om allerlei collages mee te maken. En vooral als je aan art journals maakt of in een dummy veel werkt, is dat ook heel handig. Met een klein kwastje papier insmeren. En dan droogt het heel mooi vlak op. Dan kom ik bij de pouring medium van Liquitex. En dat is ook een heel speciaal medium. Je kan er heel makkelijk een soort vellen van maken. Dat kan ik hier laten zien. Dit is dan ingegoten met acrylverf. Maar je kan het ook gebruiken op doek, met een gietstechniek. Pouring, gieten. En dat zie je hier ook achter mij. Dat witte is dus gegoten op het doek. Verder heb ik nog een airbrush medium. Airbrushen. Dus dan kun je zelf je verf aanmaken en
Dit is zo dun dat je spuitmond niet verstopt, dus dat is daar geschikt voor. Maar je kan ook zelf met het Airbrush Medium je eigen markers maken. Dus lege markers kopen, je eigen kleuren erin doen en aanlengen met Airbrush Medium. En je krijgt een unieke stijl, unieke kleuren in je eigen markers. Maar natuurlijk is die Airbrush Medium ook weer geschikt om wassingen mee te maken. Gewoon met je kwast. Dus ook weer multi-inzetbaar op het atelier. Deze hebben we zojuist gezien om de verf dikker te maken. Maar hiermee kun je dus ook heel goed dingen opplakken. Dit is de gewone dikte en een matte, maar hier kom je al heel ver mee als het om plakken van materialen gaat. Ga je naar echt zware materialen toe, zoals het mixen van zand in een gel, dan is een extra heavy gel geschikt. En dit mixen van vogelzand, zodat je een ruw oppervlakte krijgt, ja, die zijn natuurlijk ook kant en klaar te koop. Zoals ook een soort flakes gel, daar zit er een soort plasticjes doorheen nog voor allerlei effecten. Maar het is ook leuk als je zelf een heavy body gel hebt, om zelf er van alles en nog wat doorheen te gooien en te mixen, om je eigen structuren te maken. Ik zal in het kort nog laten zien op dit proefdoekje hoe dat een beetje in zijn werk gaat, dat plakken en dat collage techniek. Dus ik zet de camera even anders en laat de muziek draaien. Zo, de handen zijn weer schoon en het doekje waar ik allerlei technieken op heb losgelaten ligt te drogen. Ik hoop dat je na het zien van deze video een goede eerste indruk hebt gekregen hoe je acrylverfmedium kunt inzetten tijdens je schilderproces. En vond je het interessant om dit te zien en wil je graag meer volgen, druk dan op de abonneerknop. En vergeet ook niet op dat belletje ernaast te drukken, want dan krijg je elke keer een melding als ik een video online zet. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.